Wil jij weten hoe je deze heerlijke spinazie bladerdeeg vette hapjes kunt maken? Ik laat je vandaag zien in 2 stappen. We beginnen met stap 1, het bladerdeeg. Daarvoor heb je nodig 200 gram ijskoude roomboter, 250 gram patentbloem, 125 ml koud water en 5 gram zout. Voor het bladerdeeg gaan we eerst de roomboter in kleine dobbelsteentjes snijden. Alle ingrediënten gaan in de kom. En als laatste doen we de boter erbij. Dit gaan we heel kort, ongeveer een half minuutje doorkneden. De boterstukjes zijn goed zichtbaar, daarom is het belangrijk dat je de boter goed koud hebt, want daarmee kun je hem goed gaan uitrollen. Deegroller. Je rolt het uit tot een mooie rechthoekige lap. Wat bloem erbij, zodat hij niet gaat plakken. Het toeren kan gaan beginnen, dat wil zeggen het deeg in vieren vouwen. Je draait de deeg vervolgens een kwartslag en dan gaan we weer opnieuw in vieren vouwen. Dit gaat nu een half uurtje de koeling in en daarna doen we deze handeling nog eens 2 keer. En dan heb ik als het goed is 1000 laagjes. Want 4 keer 4 keer 4 keer 4 is iets over de 1000. Bladerdeeg is klaar, mooi gebladerd. Tijd voor stap 2. De vulling. Daarvoor heb je nodig 250 gram bladspinazie, 200 gram vette kaas, een handjevol pijnboompitten en 3 teentjes knoflook. We beginnen met het persen van de knoflook. We verwarmen een steelpannetje met een scheutje olie en dan mag de knoflook er ook al meteen erbij, zodat we lekker gaan stinken. En dan kan de spinazie daarna erbij. Rustig aan, beetje met beetje. Dan laten we dit heel eventjes afkoelen en dan gaan we de bladerdeeg erbij halen. Bladerdeeg is uitgerold, dan gaan we de spinazie met beetjes hier erover verspreiden en verdelen. En we houden ongeveer een rand van 5 cm vrij, zodat we hem daar makkelijk kunnen oprollen. Feta! Met Limburgse spinazie, vers uit eigen hoor. En als laatste doen we er nog wat pijnboompitten bij. Dan gaan we hem nu oprollen. Je kan er eventueel nog tomaatjes doorheen doen. En deze rand die gaan we nog eventjes instrijken met ei. Niet te dik, want dan wordt het een omelet. Dan gaan we ze nu 1 voor 1 op de bakplaat leggen. 20 minuutjes op 200 graden. Wauw, hier doen we het voor. Deze goudbruine rakkers die zien er top uit. Aanvallen maar! Ik ben benieuwd wat Victor van bakt. Dat gaan we, hè?